Dames en heren, geeft u haar een hartelijk applaus. Hier is Isabel Provoost. Dank u wel. Ik ben ontzettend fan van Amy en ik zing ook vaak en graag liedjes met mijn band of met de gitarist, altijd wel van Amy eigenlijk. Ja, want speel je buiten met zo'n orkest, heb je ook nog een eigen band misschien? Ja, ik heb een eigen band, al 4 jaar en daar speel ik eigenlijk altijd wel mee. Oké. Ja. Ik doe het ook nog een zang of speel je zelf ook misschien nog een instrument? Nee, ik kan geen noten, geen akkoorden, ik kan helemaal niks. Ja. Ik gebruik mijn stem. Nou, dat vind ik knap, want je hebt echt een power in je stem. Dat knapt er gewoon uit, de energie springt er vanaf. Dankjewel. Dat is hartstikke mooi, super. Dankjewel. En we hopen haar hier nog eens terug te zien. Geef er nog een duidelijk applaus. Hoi Isabel. We zijn nu hier in Osburg vanavond opgetreden. Voor een best wel volle zaal. Hoe heb je dat ervaren? Ja, ik vond het super leuk om hier in de zaal in Oostburg op te treden. Het publiek was enthousiast. Ik heb het super naar mijn zin gehad. Het ging ook echt heel erg goed. En ja, ik heb genoten. Het was leuk. Ja, mooi. En hoe is het samenwerken met zo'n band? Dat geeft jou ook energie? Ja, vind ik heel leuk. Ik doe het sowieso al vaker met zo'n band, omdat ik dat echt heel erg leuk vind. Ik vind de muziekstijl heel erg leuk. En deze keer ging het ook goed. Ja, ik geniet daar wel heel erg van. Ah, mooi. Ontzettend bedankt voor de interview. Ja, jij bedankt. Bedankt voor je tijd. Dankjewel. Dankjewel. Oké.